Verkeersinformatie. Er is vertraagd tot sterk vertraagd verkeer op de Brusselse Grote Ring tussen het Vierarmenkruispunt en het Leonardkruispunt. Filevorming is er ook op de E40 ter hoogte van Bertem en aan de Rijerslaan. Op de Antwerpse ring staat er een file van 5 kilometer richting Gent. Merde, weet je goed wat? Pas onderweg en die sfeer vandaag. Ik zit in de file, wat dacht je misschien? En ergens een bord uitgang te zien. Rustig, madame. Keep smiling, blijf in de rij. Gelukkige bied met een pyjama bij. Samen in de file, ja, gezellig. Gezellig, ja. Samen onderweg, complex papa. Goed zot, met andere woorden. Zonder snel de schuld zijn van een bellen. Roept de Hollander vanuit zijn la-da-da. Da-da-da, da-da-da. Ach ja, de Frank Dingenenpot, verdomme. Ja, we kennen hem van het tv-programma Meesterij begint weer. En was hij niet de eerste stand-up comedian ooit? Ik sta er echt een beetje met open mond naar te kijken van wat is daar in godsnaam allemaal gepasseerd met die om te zien. Het is vreed, hè? Nou, de mensen vonden allemaal tof, zeg. Ah, maar natuurlijk. Per uur de kus kunt reizen. Niks, noppers, goed gezien. Dan komt u beter een vliegmachine. Samen in de file, ja, Gezellig. samen onderweg, complex papa. Kijk. Het zal eens wel de schuld zijn van een bellen. Kom maar, Hollander. De Hollander vanuit zijn la-da-da. Ik was dat vergeten. Daar werd over gespeculeerd toch, dat dat mogelijk mijn papa was, niet? Was dat niet een van de kandidaten? Is het niet, voor alle duidelijkheid? Hoe weet jij dat? Omdat Ah ja. je mij vertelt dat u dat wel is, dus ik hoop dat... Ik heb die persoon ook ooit ontmoet, dus ik veronderstel dan niet dat het... Samen in de file, ja, gezellig. Zie daar, rechts, daar zijn ze aan het vrijen. En links is madame een sjaal aan het breien. En in plaats van gewoon zijn armen te kruisen, is meneer achter mij zijn gebied aan het kuisen. Weet je goed waar? Ieder voor zich, weg met de sleur. Daar staat zelfs een auto zonder chauffeur. Samen in de file, ja, Gezellig. En die deed altijd van die grappige liedjes, ook over frigobox-toeristen. Frigobox-toeristen, dat was toen een heel belangrijk ding in Knokke. En files heb je ook altijd. Dus ze speelden in op de actualiteit en files zijn eigenlijk zelfs in de zomer actualiteit. Merde, weet je goed wat? Een uur onderweg, het is nog vandaag. Alleen schuif door, een beetje actie. Laat dat vooruit gaan of roep een taxi. samen in de file, ja, gezellig. Gezellig, ja, zo'n uur surplus. Ik wou dat ik nu de zwaantjes was. Overal door en wat jaar verkopen. In plaats van fisco en chips te verkopen. Weet je goed wat? Een meter opzij, een meter vooruit. Nog meer caravans, ik zie al geen fluit. Samen in de file, ja, gezellig. Joepelizant, ja. Samen gaan we bij elkaar na. Dag, madame. Meneer, wat redt die post van uw geweldig? Ja, zeg dat wel. Lijkt de stoelkar van je oude papa, papa. Verkeersinformatie. De file op de E40 is zometeen opgelost.